De eerste deelnemers aan de 82e editie van de Fietshalve-sterrentocht binnen vanmorgen al om 4 uur uitzet in Bolzert. Het is vandaag voor de 43e keer en het is de bedoeling dat ik de 50 nog vol maak. Maar dan ben ik 88. Ik ben een spotter geweest, ik heb al die derde steden gereden. En ik heb 11 maal in 200 kilometer gewonnen op natuurreizen in Finland en Amerika, Canada enzovoort. Dat ben ik al keer, dus ik ga er vooruit ook het halen. En nu is het eerst in groep 1, dus wel lekker even op tijd starten. Ja, je bent heel wat oors, hè? Dat je gewoon helemaal voor ons staat. Ja, inderdaad, het is veel voor goed. Maar ik kan niet net als eerste, ja. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Maar al 14.679 deelnemers binnen onder de tocht begon. Ja, ze zijn wel los. Groep 1 is correct starten. Nou, het vak voor de start gaat nog weer gevuld worden voor groep 2. Dus ze zijn los. Hopelijk een hele mooie dag. Maar ik hoop dat tot de laatste fietser, dus tot de half schitterend waarboud, dan de zoet helemaal top wezen. De omstandigheden binnen het ideaal. Zinneski waar en eerste wien. De deelnemers hebben het hier lang van Dokkum naar de Zuidwesthoeken de wien mee. Hoe gaat het? Goed. Met ons ook. Geniet ervan. Ik ben Jeff Alberts uit Canada. Canada? Ja. En mijn vriend Julie uit Washington D.C. Ja. Zin in om de Elfsteden te doen? Helemaal, de tweede keer. Tweede keer. Speciaal uit Canada overgekomen? Ja, beslist voor dit. I am from Washington, D.C. Yeah, I heard this was an amazing race, so we decided to come out and try it. Oh, have a good one. Thank you. En meer over de Fietshalve-sterrentocht dadelijk. Naar Friesland, Joert en het Waarberucht.